uit Rotterdam vertrokken, met de Edam een oude schuit, met kakkerlakken in de midscheeps en rattennesten in het vooruit. Toen hadden we een kleine jongen als ketelbink bij ons aan boord, die voor de eerste keer naar zee ging en nooit van haaien had gehoord. Die van zijn moeder aan de kade wat schuchter lachend afscheid nam, omdat hij haar niet dorst te zoenen. Die straatjongen uit Rotterdam. Hij werd gescholden door de stoker, omdat hij op de eerste dag, toen wij maar net de pier uit waren, al zeeziek in het oksel lag. En met jenever en citroenen werd hij weer op de been gebracht. Want zieke zeelen zijn nadelig en brengen schade aan de vracht. Als hij dan schouwend met zijn ketels van de kombuis naar voren kwam, dan was het net zo'n brokje wanhoop. Die straatjongen uit Rotterdam. Wanneer hij 's avonds op zijn kooi lag en na zijn sjouwen eindelijk sliep, dan schold de man die wacht de kooi had, omdat hij om zijn moeder riep. Toen is hij op een mooie morgen, 't was in de stille oceaan, terwijl ze brulde om een koffie, niet van zijn kooigoed opgestaan. En toen de stuurman met kinine en 100 olie bij hem kwam, vroeg hij een voorschot op zijn gage voor het oude mens in Rotterdam. In zeildoek en met roosterbaar werd hij die dag op het luik gezet. De kapitein lichtte zijn petje en sprak met wrokstem een gebed. En met een 1, 2, 3 in godsnaam ging het ketelbinkie overboord, die het oudetje niet dorst te zoenen, omdat het niet bij zeelui hoort. De man een extra motie schoot aan en het oude mens een telegram. Dat was het einde van die zeeman, die straatjongen uit Rotterdam.